Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag, 5 augustus 2015. Dit is het bulletin van woensdag. Het team van Hobbyscope in de persoon van Misha, PA1-OKZ, heeft vandaag een nieuwe ontvanger geactiveerd voor PI2-NOS in de plaats Boom, nabij Brussel in België. Het is de eerste Belgische ontvanger van het relaissysteem dat met de zender in Goes al een flink deel van het Belgische grondgebied bedient. In de afgelopen weken konden fans van de repeaters al naar de nieuwe locatie raden. Via de bekende kaart op de site hobbyscope.nl was al een poosje een geheime zender te vinden en af en toe werden hints gegeven. De NPO heeft op 4 augustus een AM-helpdesk geopend in verband met de geplande uitschakeling van Radio 5 op de Middengolf op 1 september. Om luisteraars te helpen met het omschakelen van Radio 5 op 1 september aanstaande heeft de NPO sinds gisteren de AM-helpdesk geopend, zo meldt het verhaal. Luisteraars kunnen elke werkdag tussen 1400 en 1600 uur bellen met een belteam. Zo meldt de website radio-tv-nederland.nl. Radio 5 heeft daarnaast op haar website een omschakelpagina met vragen en antwoorden over het afschakelen van de middengolfzender. Ja, en dan het trieste verhaal van Hitchbot. Twee Canadezen maakten deze liftende robot. De robot liftte de afgelopen maanden succesvol door Canada en door Europa. De robot bestond uit een cilindrisch lijf met flexibele armen en benen en bovenaan het lijf was het transparant met een scherm, een tablet waarop ogen en mond te zien waren die konden bewegen. De robot was in staat tot basale conversatie en was specifiek ontworpen om te kunnen reizen door zelfstandig te liften, waar hij dus redelijk succesvol in was. Hitchbot reisde tussen 27 juli en 21 augustus 2014 al liftend door Canada en deed dit in februari nog een aantal dagen over in Duitsland. Op 1 augustus ging het mis aan het begin van een reis door de Verenigde Staten toen een foto uit Philadelphia op Twitter verscheen van een onthoofde Hitchbot in een greppel langs de weg. De makers hebben laten weten dat nog niet bekend is of er een nieuwe Hitchbot zal komen. Het volgende item is een herhaling uit maart van dit jaar. PNL-AC meldt op gezag van Reddit over de platen die velen van ons zullen kennen, Tubular Bells van Mike Oldfield. Een YouTube-gebruiker die meldt in een filmpje dat het nummer een onbedoelde boodschap in morse bevat. Nee, het is niet het achterste voren spelen van een grammofoonplaat. Het is in dit geval echt. De morse-signalen in de plaat die werden veroorzaakt door een krachtig VLF-station, GBR genaamd. En dat was gevestigd naast de opnamestudio. En die zender die interfereerde dus met de opnameapparatuur op een frequentie van rond de 16 kHz waar die op uitzond. Dat zit nog in het audiospectrum, hè. Maar omdat het signaal zo bijzonder zwak is, heeft niemand het tot nog toe eerder opgemerkt. Bovendien was het bij de plaat, voor zover ik heb begrepen, niet waar te nemen. Maar als je een cd hebt van de originele opname, dan zit het daar dus in. Op de site van hanshemgeer.wordpress.com. Bij het propagatieonderwerp ging het de vorige keer over de variaties in de absorptie door de D-laag. In tegenstelling tot de reflecties door de E- en F-laag is het hier hoe meer zonlicht, hoe meer demping. Ook wordt de D-laag onder invloed van uitbarstingen op de zon soms ineens een stuk sterker. Tijdens heel intensieve zonneuitbarstingen worden daarnaast protonen door de zon uitgestoten. Deze protonen laten de magneetlijnen van het aardmagnetisch veld verschuiven naar de polaire regio's. Dit effect is veel sterker dan dat van de eerder genoemde fade-outs. Er vindt hierbij een massieve ionisatie van de D-laag plaats en er is sprake van een totale absorptie van de signalen op alle HF-banden. Dit verschijnsel wordt een polar cap absorption event genoemd. Zo'n PCA kan erg lang duren, soms wel 10 dagen achter elkaar. De volgende keer gaat het propagatieonderwerp over sporadisch E. Daily Minutes is dagelijks om 1900 uur op 6005 en op 7310 kHz. En 5 minuten later op PI2NOS. De dag erop zijn er herhalingen om 10 uur op 7310 kHz, om 10:30 op PI2NOS en om 14:30 op 9560 kHz. Mailadres van de uitzendingen is x@xdv.me. Deze uitzending wordt ook uitgezonden op het talkradiostation Shorties FM live op internet. Uitzendtijden daarvan zijn 's ochtends 8 uur, 9 uur en om 10:30 en 's avonds om 7 uur en om 10 uur. Shorties FM is te beluisteren via fm.shorties.nl. Voor smartphone is er een speciale low bandwidth stream voor het station. Amateur radio, often called ham radio, is really many hobbies and passions under one name. From studying the stars, to creating new computer applications, to practicing their emergency communication skills every June on Field Day weekend, hams enjoy serving the community in many ways.